De band weet haar nog wel wat te vermijden in Warkum, maar voor de ouderen neemt de spanning ta. Gwon haar alle reis langs 4 sporthallen achter de rug en daar lezen ze soms letterlijk wekker van. تموم بشیم تنها آزارمون همینه در حال حاضر. Ja. Onduidelijkheid van timing. Hoe lang moeten ze hier blijven? Ten tweede is het druk hier, te druk voor hun. Maar het is wel acceptabel en begrijpelijk, vinden ze. De Afghaanse vrouwen zijn al 3 man onderwijs op een rint voor IS en de Taliban. Ze zeggen geen toekomst in een land dat ze als vrouw net als mensen behandelen binnen. Ze zitten met een soort Syriërs in de Warkumer sporthal, die het vlechten binnen voor de oorlog. Ze is met 2 van haar zoons en een dochter. Hoe rajelijk? Haar man is nog in Syrië en ze hoopt dat hij op een gegeven moment ik komen kan, maar ze is hier nu met 2 jongens. Na je weken vreed verhuisje de vluchtelingen naar Ljouwert. Dat hebben ze juist te jaren kregen. Ze hoop je op een beter plak met meer privacy, maar ze weten via niet. گفتن که شهر بزرگترین شهر عالم لیوردن است. Ze zeggen, nou, we weten niks meer over Leeuwarden. Alleen werd doorgegeven dat de Leeuwarden de grootste stad is van Nederland. Daar wordt intussen in de Friesehal van het WTC druk werken onder beursvrouw. Dit wordt het onder mij snijden en daarna wordt de hal kleermaken voor de opvang van 600 vluchtelingen. Ja, dit soort jongens wordt het wel, maar dan wel groter. En dan nou ben ik gangpaden natuurlijk. Ik zet hier nog een vlierbrekking in, dus dan ligt het al je heel keel. Maar dat wordt al je keurig omklaard. Hoeveel mensen kennen daar in de unit? Ja, in de unit ken je in principe 8 mensen. Hè? Dus 4 stapelbedden, maar dat wordt al je coördineerd door de COA. Dus in feite hebben we daar geen invloed op. Wie zorgt dat al je keurig erbij komt te zien, dat mensen eten en drinken krijgen, dat het al je warm is. Voor toiletten, sanitair en de rest wordt niet meer gewoon keurig door de COA gecoördineerd.